Jarenlang te geren op de planken en dan zonder de oor verder. Wat is Griet Wiersma zonder teken van de meer? Nou, een heel soort, want in haar nijste vaststelling is zij de persoon dat omlagen wordt. En kan een dorp zonder wienmoenen, een soort Friesen willen dwarsen wezen, maar nevens Johan Lancaster gaat al het geld vaak naar grote projectontwikkelaars en net naar de mensen. Dus dat is een probleem. Hoe doe je dat? Koejoe, dit is Bient op de dag dat de bouwtekening van de piep van de afgelopen in Haas weer op tafel komt. Door verschillende deskundigen wordt bepleit dat het zeer verstandig is dat die squasje een heuger is. Dat er toch minder risico ontstaat voor de gezondheid op het moment dat die rookpluim naar beneden gaat. Ben je ook bereid ervoor te verzwaringen, te bewerkstelligen dat die squasje van die rek omhoog gaat. Alleen op maatschappelijke gronden zou je al ervoor kunnen kiezen om die schoorsteen te verhogen. En zover ik weet zijn er heel veel mensen die dat willen en ook heel veel instanties dat willen. En weinig mensen die het niet willen. Dus ik wil mij daar wel hard van maken om dat te doen. Ja, Miranda, nou, dit is belangrijk nieuws. Juster wat daar uit de steden kwam. De kranten zitten vol van. Wij hebben er weer opbruggen en die piep wat omheen. Ja. Is dat nou heel bijzonder nieuws? Het is wel opmerkelijk. Hè? Dit is dan de kant van de provinciale steden. Zeiden ze van, nou oké, dan moeten wij zien dat die piep omheen gaat. Dan ben je van die problemen allemaal dat zaadzoer bij gelijks. Alleen nog juist juni wie ik de bijeenkomst, het interpellatiedebat in de gemeente van Haas. En daarin zei de wethouder van ja, wij ben ik al om de gong om te onderzoeken wat de mogelijkheden binnen, hè, hoe je dat een aanpakken moet. En toen vonden de partijen ze wat van hun stoel, want die zeiden ja hallo, daar zal de Rie toch eerst even een moet uitspreken moeten voordat het college daarmee om de gong gaat. Dus het lijkt dat er dan een oplossing is, maar er zijn nog net alle partijen het oer-in. Zitten nog net op in je lijn. Want zo zeiden ze van toen die oven de kamer is altijd in uw zijn 44 meter, dan doet die oven het prima. Dat is nou net het geval. Dus voordat wij dan nou steeds door die piep er maar omheen. Nou, daar hoef je dan nog wel eens even goed te praten. Ja, nou ja, we hebben dus nou een hele week lang daarover praten. In de steden, in de Rieën van Haas. Ja. Als dat dan al je just in, de emoties die vliegen je al hier om de heren. Wat valt er dan op? Dan vallen de drie zaken op. Dat is dat er dus oer die squastien verheging praat wordt. Dan is ik de vraag waar moet er het initiatief te nemen. Dan is ik het ontslag vregen. Het ontslag van de directie. Ja. Ik op de informatieve bijeenkomst. Terug de Stichting Afgelopen Nee, terug Hallingen Belang. Juist er ik een mooi sjoer inzinnen. En daarvan zei de Rie, ja, dat gaat u te vier. Want als wij nou de hele directie van Omrinden hoesten te sturen. Dan hebben we toen 6 meesken. We van de Marien op het rekdossier zitten. Ja, dan ben je misschien nog wel verder van hoes. Want dan moet je weer maar een nijploeg om tafel. Dus vier ben wij nou de nog druk net. is vol heel erg. De druk is wel heeg, want ze zijn wel, uw geduld is wel op. Dus er zal nou toch wel echt wat gebeuren moeten. Na 4 toestand om die overheen. Ja, nou dat is het ene. Valt er dan ook op dat de communicatie bij Gelieks, Ja. dat is echt belangrijk wordt in dit dossier? Ja, eigenlijk wordt er altijd hoe praat als het gaat om de rek. Frustratie van Uterier, die zei van ja, de gemeente wist net van die storing in oktober. Althans, dat wisten ze pas 2 maanden later. Wanneer krijgen wij die garage dat wij op een hecht gebracht worden als er een storing is? Nou, vanochtend zit ik in die cel en die zei van ja. Dat is de directeur van Omrinnen. De directeur van Omrinnen die zei van ja, wij hebben wel uw meldplicht dienen. En dan luidt het ik bij de provincie, bij de gemeente. Er is wel frustratie hoor, want er is al voor de derde keer dat er nou een nieuw communicatieprotocol opsteld worden mat om toch elke dien op de hichte te brengen van wat de storingen binnen of wat er dan dien worden mat. Zeiden de bedrijven en ik van in al die jaren ben wij nog net 1 keer hebben wij een melding kregen van jongens tinker om, want er is nou een storing of de kin eventueel gevaar ontstaan van je. Dus tinker even om. Maar dan heb je dus de redetrie en al die verhalen die in de boet komen. Ik kan me vaststellen dat Jim op een gegeven moment om tafel zit van we hebben het nog hoe. Klopt dat? Ja, Ja, hè? ja ik denk recyclen. Dat is toch het belangrijkste. Daar komen we haast op. Ja. Maar dan die redetrie, tussen alles wat er gebeurt. Is er nou iets onder het ontstaan? Ja, er is wel één grote gemene deler. Als je naar al die bijeenkomsten en dat is wel dat het besef er in elk geval is. Dat zei de burgemeester van de Wieken is. Oké, wij weten dat er nou echt ding veroordeeld matten. En laten we echt maar zien aan de verzwaring dat wij dat ik nou oplossen kunnen. Want dan ben we misschien eindelijk eens een keer van dat gedondera. Zeg ik dan maar even in mijn eigen woorden. Want er wordt al heel lang op praat, dat zei ik al. En dan ik een rapport van de Rekkenkamer uit 2014.
Die onderzocht had hoe die oven te staan kwam is. En die vergunning, die had toen ik al best de tikking op een vingers u deelt. Want die zei, de communicatie is net goed gingen. Er zijn net alle documenten bij vrij. Wat wel heel belangrijk is voor het vertrouwen van de mensen die zwaargen hebben. Daar is toen net goed naar luisteren. Daar wordt nou wel beter naar luisteren, maar die communicatie, die kan beter. En dan heet natuurlijk ik weer over die temperatuurgegevens, want daar is ik aan alle kanten naar vregen in alle bijeenkomsten. En die worden net vrij doen. Schrier zei, ik wil ze nog wel vregen, maar ik kan ze net op eerstje. Dus dat is ik nog iets wat wel boppen de merken hing je bloot. Ja, maar binnen die partijen nou al wel wat meer bij elkaar kwamen? In die zin dat er nou tot echt een oplossing. Nou ja, dat wordt heel spannend. Hè? Want op 9 maart, dank in de provincie, de gemeente, de GGD, Omrin, die gaan met elkaar om tafel om te zien, wat luidt er op tafel? Werken wij door inzweren? Wat willen wij met elkaar verbeteren? En vanuit de gemeente Haas is ik zijn en in de steed en ik van god beloek die begeleidingsgroep en de huisartsen die het heel tijd kritisch binnen, daar dan ik bij. Daarmee wordt de rol van de begeleidingsgroep, die het eerst alleen nog advies aan zo eigenlijk ik heel tijd wel grutter. Daar binnen rietsleden in Haas dan wel wie is mij. En dan word ik zijn van zet ze al hier in die kamer en let ze er pas weer uit als het oplost is. Een beetje de hoge druk of de snelkookpan verhaal. Ja. Nou, er is dus een bijeenkomst 9 maart. Dat we het weer op de voet volgen. Ja. Hier staat dit trouwens even kwaad. Hier dit verwachten dat dit gebeuren zo op het begin van het dossier doe erop zitten zo is dat er in één keer die piep omheen moest. Nou ja, op het moment dat je in die notities leest dat er een acuut probleem is, maar dat zaadzoer, van het hoeft net te gebeuren, het kan je goed gebeuren of het kan moet gebeuren, dan weet je van dat, dan ga je wel alarmbellen rinkelen van er zal toch dus wel wat gebeuren moeten. Van dat wordt nou het meten. En ik denk wat mij erg opvalt is dat de Rie in Haas er nou heel goed in zit. Ik heel scherp vragen stelt, er echt boppen op zit en mensen binnen het echt zet. En Schrier had net als mij een duidelijke opdracht meekregen van zwaar je dat er nou aanpassings komen en dat het oplost wordt. Maar het liep mij nog net zo makkelijk. Nee, wordt vervolgen. Dank u wel, Miranda. Ja, en dan zorgen wij direct nog weer het pareltje, het laatste pareltje, de serie hoe net bestaande vogels van O.C. Hoijmaier. Ik zo'n fan van? Ja, is dat zien? Ik heb wel zien. Ja, prachtig. Nou, zeker even zien. Ja, van jongen naar acteren. Griet Wiersma die zet deze stap in haar nieuwe theatershow Vliemsk. Dat is een hele verhoring, want na 15 jaar met Teken van der Meer speelt ze nou met Pieter Wilkes en Mees Dijkstra. Welkom, Griet. Dijksma. Welkom. Welkom. Mees Dijksma, zeg ik dat? Oh ja. Nou, mooi. Ja. Even over dat verschil, hè? Ja. Jarenlang is maar een man die een heel soort bekendheid heeft, een soort zaal loopt. Ja. Steen je hem er eigenlijk bij? Hè? Ja. Hoe is dat nou om dan helemaal vrij te wezen en om hetzelfde te maken? Nou, ik doe het net helemaal zelf. We doen in deze show echt mee trainen. Het is allemaal gelijk verdeeld. Het is net dat zij van, daar is hier een hoofdpersoon en de rest die doet de beetje bij. Nee. Is dat het verschil? Dat elke niet nou... Nou, dat denk ik, dat denk ik eigenlijk wel. Want dat we met Teken in de shows weer een feest om te doen. Weer prachtig. En dat we hartstikke mooi en dat we ook mooi vinden. Dat weer prachtig. We gaan heel fijn geërwerk altijd. Maar dat is... ik vond dan dat ik altijd aan het Teken dan op het podium. Dan stier je af een conferentie of een tipje. Dan kon ik wel een bakje koffie drinken. Ja. Dat wordt eventjes. Dat wordt eventjes. En... maar die tijd had ik nog net. Ik was op scherp staan, want we wisselen elkaar heel sterk aan. Nee, je bent echt een machine Ja, het is hier een team en het is elk zit er gelijkwaardig, elk zit er gelijk lang, elk komt op zich goed uit de verf. De goochelaar, de troubadour, songwriter Peter komt fantastisch uit de verf. Ik doe mijn denkje, ik doe mijn tipjes erbij. Ja. Dus, en gelijkwaardig. Het is net dat hier en daar van meer. En dat hebben we in de gedik. De Skons hebben we de première gehad. Fantastisch. Volle zaal en staande ovatie. Nou, wat was nog meer van zijn eerste keer. Zullen we nog even zien, waarom naar die tijd van Teken? Een terugblik? Ja, dat is leuk toch altijd, om even te zien. Waarom blik? Sorry, waarom in Fries. Ja. Mijn vrouw gaat alle weken naar de bingo, alle vrijdag. Ja? En het is kan ik 3 weken bij elkaar werden. Toen weer de bingo, wat jij er aan, dus je komt dus is Jan in een slipkamer. Ja? Je de slipkamer in. Je het farmsteer zei en nam je de jurk uit. En nam je de BH aan. En toen weer zo bed zitten ging, toen zei ze en nam je het slipkut. Daar zit al je mensen hard op. En toen slipke uit weer, wist je wat ze zo zei? Nou. En als het nou een één keer flext om mijn klein wereld, dan ging bij de wij. In de hakkelen hoor. Ja. Oh, maar dan is het een straffe tijd. Ja, en nog meer van Sux dus, nou, bij jij? Meer van dit soort sketches? Er komen 2 sketches in voor. En verder gaat het in elkaar door. En dat is dus
Dus mensen, we halen hier over je staak, maar we hebben een beetje gelijk verdeeld. Mensen die zitten hingen erboven, mensen zoals Goochelaar, die zei dan, dat neemt het raamwerk. Die zet het raamwerk eigenlijk waardoor dat het net hakkert. Dat die een door rond kon je maar. Dus Ja, ja. dat is Een al. soort lijn in zitten. Daar moet lijn in zitten, daar moet iemand oor in. En ik ben op een gegeven moment een stadsfries als typeke. En dan kom ik de zeel in, omdat ik een beetje oorspan ben. En dan maak ik het van mij als jongen. En daar had ik een vrouw die me dit leerde, het meest van het hinder. Die zei als jongst in het Fries, dan leert het Fries ik het gauwst. Dan moet ik Ja. haar Fries leren, dat is in ontspanning. En dan had ik het in stadsfries, maar dan kon ik weer aan. En dat versje, dat had hij niet in op. Ik zong dan het versje voor het publiek, dat had hij niet in op. En dan zoals daar zit Pieter, die zit daarin en zegt, wat doe je nou? Wat is dit nou voor flauwekul? Wat doe je nou niet in te staan? Dan zeg ik, nou denkt Peter Willekes. Zie je hem dat goed allemaal? Ja. Nou, dan maak ik Peter de gewoon even aan en dan ga ik naar achter. En dan gaat hij hoor. Vreemd dat ik Op- meer op- van die nou dan? Nee, Nee? nee. Nou, maar Ik zit erin en ik vind het machtig om te doen. En ik doe, mijn vestjes wat onkel praten, kwart conferentieblokje ga ik erin. En Maar conferentie is wel lastig, hè? Ik bedoel, ja, je wat omlaken, hè, dan. Maar zo'n Ja. strafestiet of zo. ja, ja. Maar ja, de lach is een van de moeilijkste zaken die je op toneel... Klopt, toen moest die je de eerste kennen. Toen moest ik ga wat grappen uitzocht, steeds maar die ik dan betocht ha en die kom ik nog uit het leven bij. En die werk je? Ja, dat proberen ze dan gaan wij die jongen optredens, die solo optredens, proberen ze die tussen trof. Van, hey jongens, vallen die? En dan, als die mensen in knoop lezen, denk ik, hey, die ken ik in de showbroeken. Ja. Snapst? En wat heeft daar bij Gelieks van oppikt van Teken? Want dat is natuurlijk wel mooi, de master heeft ontwerp geweest. Ja, nou ja, dat onwillekeurig, haast daar wat van mij kregen. Maar ja, het acteren en spul, dat had ik mijn leven al in. Ik ben vroeger als zwamke, is de huisartskwal en de ambachtskwal, en dan is de uitwisseling. En dan dik het hele stuk van Henk Elsink, de bom. Die dikt toen al en meer van die dingen. Ja. Dus ik nou famkes van squallet zien komen, zeg ik dat heel lang tocht. Dat zit er vroeger Ja. in. Ja, dat Wat is dat toch bij die? weet ik net. Ja. Nee? Ik vind het prachtig. Ja, ik vind het schitterend. En als ik nog een paar keer heb, ben ik nog een mees. Ja, dat begint achter al. En dat zit erin. Ik vind het prachtig. Hey, komt zo'n teken dan ik nog te zien bij hem? Haar zo net West. Hij dan net west. Nee. En ik net even, is er dan contact? We hebben wel telefonisch contact, hoor. Jawel. En wat zou hij dan? Dat is na je ontwikkeling, na je tijden. Maar is er dan een beetje grutsk of zo? Hoe Ja, dat hebben we net eerlijk gehoord. Oké. Nee, hij is stapt met theater, maar daarmee er net helemaal stapt. Nee. Zo'n man kan net stappen. Nee. Dus maar die grote theatershow, dat neemt heel wat werk. Dat neemt heel wat instuderen en op elkaar inspelen en die dingen. Hoe oud is hij? Hij is 28. Ja, zo. Hoe En, lang hast je dat ervan nog? Misschien ook wel tot 28, Ja. ik weet het net. Ik hoop ook heel lang. Maar ja, dat snap ik, dat die grote producties, dat wat te volle wordt op die Ja. leeftijd. Maar daarom kan hij nog heel lang de tijden wijzen en overal optreden. Dat is geen punt. Ja, en daar heeft de farm voen om ik een heel soort meisjes Ja, een mooie, en, mooie jonte Jan. Ja, en we hebben Pieter erbij vregen. Het is een prachtige combinatie. Wie passen precies bij elkaar. En ik ga eigenlijk net zoiets van, wat moet dit wennen? Nee, ik ga met Pieter werken al in Fries Jongensgala en oorwollers onderwijzen, wat moet wat heen komen. En mensen gaan dus ook al 15 jaar mee werken. Dus het is correct of hij gaat gewoon terug. En het werkt prachtig. Het is net van, wat maakt hier wennen en wat maakt daar wennen. Nee, het enige verschil is dat het meer afwisselt. Het is sterker afwisselender. Oké. Nou, Ja. succes de komende tijd. Want Dank u wel. sneun, hè, dan is de volgende vaststelling Ja. van Vliemsk in Damwoord. Ja. Klopt, hè? Mooi. Klopt. Geven we nog verder naar een andere prachtige vaststelling. Want in het atelier van O.C. Hoijmeijer in Spangeer kun je alle hier net bestaande vogels vinden. En het goen ze trekt nog eens een keer van de prachtigste verhaal. Jaren van de weken zeggen wij al de wedstrijdvogels, de prijzenkast en ook de nesten. Joert het verhaal van de sjonkvogels. En die gaat dan aan, even kijken. Kijk, als het goed is, gaan ze ook bewegen. Zie je? Nou, en dan zijn ze straks allemaal aan het kwetteren en aan het bewegen. En de bandrecorder staat natuurlijk stil, maar de rode lampen branden. En dan kan je zeggen, wat is dat nou? Maar als de rode lampen branden, want de kandidaten zijn er niet, de jury is er niet. Dus, en daarom branden ook de rode lampen, want als de rode lampen branden, wordt er niet gezongen. Tenminste, niet in competitieverband. Dit is de wedstrijdkooi. Daar komt hij dan in. En dan gaat daar
gaat de zak af, want daar zit de aanjager. En als daar de zak afgaat, dan begint die te zingen en dan gaat die daar tegenin. En dan gaat de bandrecorder lopen en dan gaat de jury meten. Nou, en dat is het verhaal van de wedstrijd. Dit is al een raar uitstapje. Is het nou serieuze kunst? Het is in een museum wat eigenlijk ook voor wat merendeel voor kinderen is. Maar ja, ik bedoel, Belvedere wil mij nog niet, of wil mij niet, ik weet het niet. Dat hoeft ook niet, natuurlijk, niet iedereen hoeft het mooi te vinden, en leuk te vinden, of goed te vinden en geweldig te vinden. Als er maar een paar zijn, weet je wel, dan heb ik genoeg. En die zijn er ook altijd wel. Maar het is toch, je bent toch op de een of andere manier... denk van, joh, ben ik nou gek? Maar bij zo'n wedstrijd hangen ze er een peper in. Want sommigen, die laten ze dan een week niet eten. En dan, weet je, met zo'n wedstrijd, dan krijgen ze zo'n peper en dan gaan ze zingen, hoor. Dat schijnt allemaal ermee te maken te hebben. Dus, maar ik vind het ook een heel mooi beeld, weet je wel. Want het is natuurlijk... De weerwar van die draadjes is ook voor het zingen. En dat ze dan ook zo'n beetje bewegen. Eigenlijk moet ik gewoon mijn kop houden natuurlijk, weet je wel. Ik ben wel maan. Ik bedoel, ik heb ook tijden heel veel gedronken bijvoorbeeld, weet je. Dat is ook mateloos. Dus, ja, het is... Maar ja, mijn vrouw zegt het ook wel eens. Ja, jij zit daar maar. Jij vlucht voor de werkelijkheid. En als je het... Ik heb het ook, weet je... Want je hebt natuurlijk ook je twijfels over je werk, weet je wel. Want ik ben natuurlijk... Weet je... Want, wat ik uit... dat dacht ik ook van... nu pas weer zo van, dacht ik, ja, moet ik er nou een prijslijst bij doen? Maar dan denk ik, nou, laat ik dat maar niet doen, want stel je voor dat er niks verkocht wordt. Ja, dat is, weet je wel, als ik dat dus niet doe, dan hoef je daar ook niet over na te denken. Dus dat, nou, we zien wel hoe dat loopt. Ik heb er wel fiducie in. We kunnen nog wel even vooruit. Ik weet ook niet of er doping gebruikt zou ook nog kunnen, weet je wel. Dan zou je ook nog, dat is ook nog weer een mooie, de doping. Schandaal bij de vogelwereld. Ja, bijzondere man. Nou, en alles wat jou van de week in Jeroen Sjoen hebben bij u steert van Sneur-Njontje maat al in het Natuurmuseum in Ljouwert. Maar nog volle meer oren net bestaande vogels en aparte verhaal. Ja, Friesland rint voorop als het gaat om dwarsemens. We hebben hier de meeste energiecorporaties. En op Ameland zit het grootste Cinnepark van Nederland. Nou, Snijn is in Friesland de documentaire Veroorkrijft te zien. Het gaat over 2 Friese dorpen die het allemaal doggen om dwarsem te winnen. En dat is net altijd even makkelijk. Je hebt nog wat schade met dit schijntje aangericht, hoor. Dan zorg je met de aanvraag van 1 molen, zorg jij dat wij die 200 molens krijgen. Dat heb je ermee bereikt. Als het al zo is, dan denk ik dat we heel snel uit die molen stappen. Maar wat denk jij dat die dorpsmolen, waarvoor ze daar steeds over voor promoten. Als jij een dorpsmolen neemt, krijg je de rest van het plan erbij. Daar zijn ze voor bedoeld, als lokkertje. En niks meer en niks anders. Ja, Johannes Lancaster, dat bist van het netwerk Duurzame Dorpen. En dat begeleest eigenlijk de dorpen die dwaan binnen maar die energiecorporaties of zo'n wiemoenen. Ja, dan is dit een pittige zaak. Dat je denkt van nou, we doen wat goeds voor het dorp en dan is er toch discussie. Zeg je hem dat vaak, dat het gebeurt in het dorp met dit soort plan? Ja, zeker. Ja, nee, je ziet heel vaak dat het een heel proces is om van onderop iets op te bouwen. En je moet gewoon heel veel naar mensen luisteren. Het is vroeger, ik denk in 1993, had je bijvoorbeeld Wiens, Bartelheim te Greft. Nou, die hebben al heel lang een dorpsmolen, maar die hebben daar ervaring mee. Maar als nu mensen dit beginnen, die moeten daar even ervaring mee krijgen. Van hoe doen we dit? Hoe gaan we daarmee om? Wat zijn daar de regels voor? Wat zijn daar de codes voor? Maar het is wel ingewikkeld in zo'n dorp, want je komt ook voor de hele dag in. Ja, maar je hebt ook niet echt een alternatief. Je kan zeggen van, we laten de projectontwikkelaars laten we het doen of we gaan zelf meepraten. En ik denk, we hebben gezien, als wij het aan de anderen overlaten, zeg maar de energie zonder draagvlak, nou dat gaat gewoon niet echt helemaal zoals we het willen. Dat bedoel je dan op die Wiemoen, op Isomar of? Nou ja, kijk, er zijn gewoon heel veel projecten waar de mensen niet echt warm voor lopen. En we denken van, als je het nou op de andere manier probeert, de dorpsmolens hebben het al laten zien en nu met de zon en wij dus zie je ook al dat er gewoon echt alternatieven zijn. Dus wij denken van, als je het nou op een andere manier probeert, wat is de andere optie? Wij denken een optie is met draagvlak. Ga dat proces aan met die dorpen en dan ga je met elkaar praten en dan ga je uitzoeken waar staan de mensen wel achter. Ja, want
als dan nog voor jezelf een belangrijke reden, want ik weet dat je ook actief bent in dwarsomheid en met dwarpstuin en stedstuin. Waar zit voor jou de waarom dit daar zo rekkert? Nou, het is gewoon heel belangrijk dat we hebben met z'n allen besloten met de VN dat we gewoon naar een duurzame toekomst toe gaan. Dat heeft gewoon heel veel effect op iedereen. Iedereen, elk bedrijf, elk dorp, elk mens heeft daar effect op. Ja. En als we nou kijken, wat kan je dan doen? Dan is het heel lastig om in Sahara of ergens anders iets te doen. Maar als je ziet van, ik pak mijn dorp en ik kijk, misschien kan ik hier wat doen. Dan zie je dat je heel concreet iets kan betekenen. En het mooie is dus, als je aan die mensen ziet dat ze echt wat kunnen betekenen. Mensen vinden dat mooi. Mensen die raken daarbij betrokken. En die zien dus dat je zelf wat kan doen. En dat vind ik zelf ook heel mooi om die processen te zien. Ja, maar toch zorgen wij in die documentaire, die dan te zien is, dat een heel soort van die projecten die beginnen, maar 50 man. Superleuk. En ze zitten in pakjes om de duurzaamheidscorporatie en neem maar op. En ze zijn helemaal klaar voor. Ja. En dan komt er zo'n plan erop en dan komt er een projectontwikkelaar en die draait alle subsidie voor. En dan zit ze machinaal op de keukentafel. Ja, maar stekt hij dat? Ja, tuurlijk. Nee, daarom zeggen we ook, de wereld is nog niet helemaal ingericht op de dorpen die het allemaal zelf gaan doen. Terwijl de dorpen kunnen het wel, maar de subsidiestromen, de vergunningen, de structuren op dit moment zijn allemaal ingericht op de oude manier. En wij zeggen eigenlijk, er is een nieuw alternatief. Er is ook energie met draagvlak mogelijk, maar dat betekent wel dat daar de vergunningsstructuren voor opgelost moeten worden, maar ook die subsidiestructuren. Dat wordt allemaal gericht op de grote projectontwikkelaars. Er gaat 20 miljard de komende 3 jaar in de duurzame energie zitten. En wij zeggen van, nou, als wij nou een manier vinden om dat te brengen in de duurzame energie met draagvlak, waarvan de winsten weer terug gaan in die dorpen. Van het dorpjes dus, ja. Ja, dat is, als je ziet naar maatschappelijke baten, is dat natuurlijk veel beter. Hè? Als je ziet een dorp met een dorpsmolen, die heeft minder krimp. Daar gebeurt heel veel, het verenigingsleven bloeit en iedereen wordt er blij van. Oké, toch wil ik even naar een kritisch puntje in, hè? Want er zorgen dus al van die lokale initiatieven. Dan zullen we Biglis ook bij hem, maar net de Wiemoeder, want die komt net. Maar wel maar een dwarpstuin. En nou, dan gebeurt er dit. Ja, jij bent meer voor de schuine palen, ja? Eigenlijk met z'n tweeën zijn we nog maar over. Er zijn eigenlijk te weinig, we hebben te weinig mensen. Maar ja, het eerste jaar is altijd moeilijk. Alle beginnen is moeilijk. Dus, Een beetje een rotwerkje om ze... Maar het is gewoon verrukkelijk. Maar hoezo is het een rotwerkje? Ik heb soms ook wel eens zin om een zaterdag om even niks te doen. En nu voel ik me af en toe verplicht om de tuin op te gaan. En dan heb ik wel zoiets van, ook voor mij is het vrijwilligerswerk. Ja, eigenlijk wel wat schrijnend is. Ze beginnen machinaal. Het hele dorp zit erbij. Ze binnen maar situatie, maar de pompoen. Had je dit als stagiair, dan zou ik me... als ze mij vragen, was dan maar onder een buurttuin of neem maar op. Dan zou ik denken, nou, lid de oer het dan lekker doen, want dit komt helemaal nergens op, dit rent nergens op uit. Ja, maar is dat een rare gedachte dan? Ja, deze mensen die doen iets. Hè? Dus je kan maar twee. Ja, maar dat maakt niet uit. Want je kan zeggen, er zijn 2 mensen die iets doen en die proberen de wereld te verbeteren. En dat is toch prachtig mooi als je dat ziet. Ja, wat bent er in? Maar waar gaat het dan mis? Want ik heb wel in Makking geweest bij die dwarpstuin. Ik heel enthousiast begonnen. Ik vind dat prachtige projecten. Zodat hun eigen dwarp ik wil je minstens keer. Ja. Maar dan op een gegeven moment jack je meestal maar is het dan dat ze geen tijd hebben? Of we zijn net goed begeleid? Of... Nou, er zijn verschillende redenen waarom in zo'n dorp iets mis kan gaan. Maar wij zeggen wel van, we proberen het tenminste. En de mensen die gaan aan de gang. En Pingjum die gaat nu best goed. Er zijn alweer meer mensen betrokken bij die dorpstuin in Pingjum. En we hebben nu in Zuidwest-Friesland een cursus voor dorpstuinen. Dus er zijn alweer 20 dorpstuinen die gezamenlijk een cursus voeren. En die zeggen, oké, kunnen we elkaar dan helpen? Kunnen we gezamenlijk zaadjes inkopen? Kunnen we daar is gezamenlijk expert in, boompjes... hè? Daar weet ze alles van Tuin. Nee, maar dat, als je dus die samenwerking zoekt, inderdaad gaat er dan dingetjes van, nou oké, ik zou graag meer mensen willen hebben, maar dan zoeken we daar een oplossing voor. En daar zijn we ook voor om dat gezamenlijk te vinden. Ja, nou Johannes, bedankt voor die verhaal. Elk die het inspiratie opdwan wil, die mat even naar Friesland Doc Shin, want dan kun je zien hoe het wil of hoe het net mat. Helemaal hier tegen dank voor je verhaal. Dit wie bent van nou en ik wens jou nog een hele mooie joen verder. Morgen is het op een kop hoor. 30 ierlien dat de overstern toch driedend waard. Ja, alweer 30 hier. Die van joggetje 86. En daar zullen we het morgen doen, ha? In Biensport. Oké, gezellig. Hey. Brood? Brood?